Dus een onderdeel van de kwaliteit van het leven van de mensen. Hè. Als je zo'n prachtig oude gerestaureerde boerderij ziet, daar zijn de mensen van kleins af aan gewend. Dus als je dat zou afbreken of laten verdwijnen, dan is een stuk van de ziel van de mensen is weg dan. Dus daarom moet je met erfgoed heel zorgvuldig omgaan. En tegelijkertijd, als dat kan, ook iets nieuws creëren. Maar dat moet dan zodanige kwaliteit zijn dat dat elkaar versterkt. Dus door die combinatie van oud en nieuw wordt het oude monument krachtiger en het nieuwe tegelijkertijd. En dan heb je een hele mooie symbiose. Dit is weer een investering die we gedaan hebben om al die monumenten te kunnen onderhouden. En naarmate de globalisering toeslaat, gaat men steeds meer natuurlijk de wereld ontdekken en ziet men hoe mooi de eigen plekjes vaak zijn. Het gaat altijd door, ja. Ja, en een huis wat nu gebouwd wordt, een mooi huis of een gebouw, dat is misschien over 50 jaar ook weer een monument. Als het kwaliteit is, gaat het lang door.